Wat leuk dat jullie er weer zijn. Vandaag zijn we op het Camillestrein in Roermond. En ik ga jullie meenemen naar Hospice de Ark. Hospice de Ark staat hier al vanaf 1997 op dit terrein. En we gaan daar een hele hoop dingen aan verbouwen. En daar willen we jullie graag het een en ander van laten zien wat de plannen zijn. Ga je mee binnenkijken? Zoals je ziet zijn we al een beetje begonnen hier. We gaan een hele hoop dingen aanpakken in het gebouw zelf om het energetisch te verbeteren. Zo komt er een nieuw dak in. De isolatie wordt helemaal vernieuwd. Nieuwe warmteregulatie erin. Nieuwe kozijnen. We gaan eigenlijk ervoor zorgen dat het gebouw dadelijk weer jarenlang mee kan. Dit is een van de 14 studio's die we hier hebben die we gaan aanpakken. De badkamer, als je meekijkt, je ziet dat deze nu nog niet voorzien is van een douche. Dat is natuurlijk een groot gemis. Die gaan we erin maken. De groene tegeltjes die geven een beetje weer welke kleur hier onder andere straks in te zien is. Buiten het aanpakken van de douche pakken we eigenlijk ook de hele kamer een keer opnieuw mee. Ze krijgen een totaal nieuwe facelift en van de 14 kamers die we straks hebben, zijn er 3 verschillende kleuren tinten eigenlijk, waar de kamers straks een beetje in verdeeld zijn. Die zie je aan deze kant. Gelukkig zijn er een aantal dingen die niet wijzigen. En dat is onder andere het fenomenale uitzicht wat je hier hebt. Nu we in die 14 studio's een eigen badkamer gaan maken, hebben we deze natuurlijk niet meer nodig. Vandaar dat we deze een beetje gaan opsplitsen. Deze muur schuiven we een stukje op, zodat de keuken straks een stuk groter kan worden. En aan deze kant, ja, daar komt een hele bijzondere ruimte, maar daar ga ik nu nog niks over verklappen. Dat zien jullie een volgende keer misschien. Deze mooie stilteruimte, die hebben we ook gewoon nodig hier in dit gebouw. Hier kan je even terugtrekken om eventjes gewoon te kunnen zijn, gewoon te kunnen verblijven, even te kunnen overdenken. Straks kun je ook hier een kaarsje opsteken. Hier zijn we in de keuken, samen met de grote huiskamer. Het wordt een grote ruimte, wat ik al zei, de badkamermuur, die gaat eruit. Daar komt deze wand straks tegenaan. Zo gaat die keuken er helemaal uitzien. En dit is een beetje een impressie hoe straks deze kant, waar we nu staan, eruit gaat komen te zien. Vanaf komende weken zijn we volop aan de slag hier. En ik neem jullie de volgende keer graag mee om te zien wat ze er dan van gemaakt hebben. Tot dan, dag!